bos met het koninghert en zijn lakij is Harry Haase soms als een spul. Meestal is het goed dat de fruskip, ja wist dat Haase. Koninghert en Harry Haase. Oh, prachtige gedichtjes, Tinjerier. Prachtig. Koninghert. Koninghert. Ik zal azen eten sieren. Waar ha jou zin in? Wat zei ze? Oh, ja, deze is echt prachtig. Zeg. Mooi betocht, ja. Jo, Koninghert. Waar ha jou zin in? Wat zei ze, Harry? Wat we eten zullen. Nou, ja, bedenk maar wat, hè? Ach, jongen, er staan zulke prachtige gedichtjes in dit boek. Ik voel dat ik ze riemje koe. Even nadenken, hier. In dit boek zwemt een snoek. Ja. Echt weer? Zwemt er een snoek in dat boek? Ach, wel nee, Harry. Dat verzin ik, hè? Dat is een gedichtje wat ik bedenk. Grappig, hè? Oh. Ja. Ja, een vis die in een boek zwemt. Ja, heel grappig. En hoe gaat het verder? Ja, dat weet ik eerlijk zijn echt nog net. Help eens even. In dit boek zwemt een snoek. Ja, nou, hoe kan het nog verder gaan, denkst je? En hij had honger en hij wil wat eten. Ja. Nou ja, sis, dat riemt toch heel dan net? Huh? Nee, dat riemt het net. Huppatee, ik ging gauw naar de keuken. Nou, in dit boek zwemt een snoek. Nou, dat riemje is te moeilijk voor een gewone haas zoals ik, hè? Denk je hem net? In dit boek zwemt een snoek. Ja, hoe moet het nog verder? Nou ja, ik bak liever een pannenkoek. Ja. Dat is echt een goeie, ja. Huh? Mooi betochtje. Maar waar is de koning nou aan het praten? Hier moet ik meer van weten. In dit boek zwemt een snoek. Ja, en dan? Roko. Ja. Dat is echt een mooie. In zijn grutte hondenbroek. Wat is dat voor vogel? Ja, dit hier samen gezellig, maar mijn koning zit te luidje. Ja, machtig. Koning Hert. Ja? Ja, wat doet die dood hier? Huh? Maar die hier wil wezen in us bosk. Oh, Harry, jongen. Goeie doster best, hè? Ja. Dit hier is Dorien de Doo. Ja, het was dus jaren wat ze al je betocht had. In dit boek zwemt de snoek in zijn grutte onderbroek en zag je de snoek op bezoek. Wie stopt nou net grappig in zijn grutte onderbroek? Ik vind er niet aan. Oh. Ja, wat een stom riemke. Huh? Een visk in zijn onderbroek. Oh. Ja, zoiets kan ik echt wel bedenken. Ja. Oh ja? Ja, maar dat wil ik net. Oh. Ik had er hier en daar in nog doen. En ik had er echt geen tijd voor, want ik moet eten sieren. Bist nou lelijke, Harry? Leuk, Ja? wat een flauwkul. Ik ben hier en daar net leuk. Oh jee. Dat hij hier gewoon een dol voor riemje kan. En ik net. Dat vind ik net eerlijk. Dat kan toch net zo, maar in dit boek
zwemt de snoek in zijn grote onderbroek en de snoek gaat op bezoek. Even denken, ja. Hoe gaat het dan verder? Hey, jakkes. Ik krijg honger van al dat nadenken. Die verhipte dood kan wel goed riemje. Maar ik kan hartstikke lekkere ding kleermaatje. Harry Hasse bakt een heerlijke. Wat dan? Wat stoor je, rare vogel? Hup, voort, geef uit. Voort. Nee, hè? Wat makkers voor de Rijks? Zie ik net. Doe nou. Nee. Is het een grappig wet? Ja, heel grappig. In dit boek zwemt de snoek in zijn grote onderbroek. En die snoek gaat op bezoek. Harry bakt hem. Pannenkoek. Pannenkoek. Maar dat riemet. Ik had zelfs een riembut bedacht. En het lag gewoon je farmie. In een koekenpan. Ja. Wauw. Koning Hert, let op. In dit boek zwemt de snoek in zijn grote onderbroek. En de snoek gaat op bezoek. Maar Harry bakt een pannenkoek. Nee? Oh, ja, natuur. Ja, prachtig, jongen, prachtig. Ja. Pannenkoek. Ja. In dit boek zwemt de snoek in zijn grote onderbroek. En de snoek gaat op bezoek. Maar Harry bakt een pannenkoek. En Harry bakt een pannenkoek. En Harry bakt een pannenkoek. Oh ja. Mooi, doe Ja, voor die, een echte jongen. rink, hè? Ja, ik vind het doek van Ja, jij, hè? ja, dank u wel. Mag ik zin in een stikje? Oh ja, lekker, hè? Pak er wel even een stikje bij, ja. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilse YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.